Ik heb het gehad over het concordantiebeginsel en over de vraag of beginselen van behoorlijk bestuur in de Cariben dezelfde betekenis hebben als in het Europese Nederland. En is dat ook zo? Dat is zo. Het is natuurlijk wel zo dat de invulling van die beginselen, de toepassing van die beginselen ook afhangt van de omstandigheden van het land. Dus in de uitvoering zitten er wel wat verschillen, maar het gaat om dezelfde waarborgen voor alle Nederlanders binnen het Koninkrijk. U had ook een beetje van het Poco-Poco-beginsel. Wat kan u van dat even vertellen? Ja, het Poco-Poco-beginsel is een onduidelijk beginsel. Sommige mensen denken dat het alleen gaat over de termijnen waarbinnen iets moet gebeuren. En anderen denken het Poco-Poco-beginsel betekent dat je aan beginsel van behoorlijk bestuur wat minder betekenis moet hechten. Maar mijn idee is dat het betekent dat je de beginsel van behoorlijk bestuur moet invullen aan de hand van de omstandigheden van het land. Dat dat de betekenis is van het Poco-Poco-beginsel. In Europees Nederland is het een beetje anders. Je had ook over de evenredigheidsbeginsel, om die misschien ook te implementeren op de eilanden. Hoezo? Ja, het evenredigheidsbeginsel zoals het nu is ingevuld in Nederland komt uit het Europees recht. Maar zal ook wel langzaam doorwerken in de Cariben, zodat je ook ziet dat het Europees recht ook in de Cariben kan doorwerken. Maar het zal wel langzaam gaan. In Nederland heeft men er hoge verwachtingen van, maar ook daar denk ik dat men steeds oog moet houden voor de vraag of het bestuur het ook aan kan. Je moet altijd ook de uitvoering, de beperkingen in de uitvoeringsmogelijkheden, die moet je heel goed in het oog houden. Maar dat geldt niet alleen voor de Cariben, geldt zeker ook voor het Europese Nederland. En ook daar zijn allerlei problemen die niet zo gemakkelijk opgelost kunnen worden. Soms maakt de kleinschaligheid van de eilanden ook een beetje moeilijk om deze soort beginselen ook aan te passen op de eilanden. Dat klopt, hè, want men zegt altijd beperkte bestuurscapaciteit. Er zijn niet zo heel veel ambtenaren op allerlei afdelingen die het werk moeten doen, die moeten uitvoeren. Maar diezelfde problemen hebben we ook in Nederland, alleen daar gaat het om heel grote aantallen. Maar ook daar heb je dan ook om die reden uitvoeringsproblemen. Maar je moet oog houden voor wat er kan. Hè. Je moet realistisch zijn in de uitvoeringsmogelijkheden. Dat was ook een boodschap van mijn verhaal. En er was ook een soort, misschien nog gedurende de lezingen van vandaag, enkele vragen over hoe dat de Nederlandse politicus nog aandacht geeft aan deze soort problematiek op het eiland. Nou ja, bijvoorbeeld als je kijkt naar de COHO-uitvoering, ook daar zit je natuurlijk met de vraag hoe kun je dat nou goed doen, realistisch doen, zodat het ook haalbaar is. Daar moet je wel oog voor hebben, want anders gaan dingen gewoon niet goed. Je kunt wel hele mooie ideeën hebben, maar dan wordt het wensdenken en dat vinden de ministers vaak mooi en ook parlementariërs. Maar het werk moet ook gewoon gedaan worden en het moet ook te doen zijn. Dat geldt voor allerlei onderwerpen, maar ook voor COHO dus.